Een beleefcentrum. Ze nemen de betenkers het 1500 kantenmeter grote bouwwerk dat in 2018 informatie aanmat en elke keer niet meer weten wil hoe de aansluiting. Het centrum komt hier bij Kwamwetterszoon en had 2 verdiepings, een restaurant en er zal van alles te zien en te dwaanwijzen voor de bezoekers. De laag die je op het plaatje ziet, die witte laag, dat is de expositieruimte. En daaronder zit een restaurant met een fantastisch terras aan het IJsselmeer. Dat is op zich al een beleving. Als je daar lekker gaat zitten met al het verkeer op het IJsselmeer en de windsurfers, de kitesurfers, dat is een prachtig gezicht. En in de expositieruimte, daar ga je eigenlijk beleven van de historie van de Afsluitdijk, maar ook de vernieuwingen, alle nieuwe projecten. Bijvoorbeeld de vismigratierrivier. Nou, het zweven, dat wordt een bijzondere show in het beleefcentrum. En dan moet je je voorstellen, je zit op een stoeltje en je hebt een beeld voor je. En vervolgens ga je echt zo helemaal zweef je bewegend, helemaal over de dijk en de provincie. Dat wordt echt een hele leuke show. Maar de ontbleting van het bouwboerd is hoe het bekend worden hoe het gebouw eruit komt te zien en met water geerwerken wordt. Het Frieske architectenbureau Geer had het ontwerp maken. Bouwbedrijf Dijkstra Draaisma uit Dokkum docht de bouw. Beide partijen winnen Jedrik verantwoordelijk voor de Alverstedehal in Ljout. We hebben ook gekeken naar het MAS in Antwerpen, dat is het museum aan de stroom. Dat is ook een museumfunctie, waar heel veel mensen juist voor het gebouw komen. Waarbij je cirkelt eigenlijk om de expositie heen, zo langzamerhand naar boven cirkelt en een spectaculair uitzicht op de omgeving krijgt. Kosten van de onlis binnen 3 miljoen euro. Daar zit 10 jaar onderhoud aan het gebouw bij inbegrepen. De informatie in het beleefcentrum wordt in 10 talen aanwend, waaronder Nederlands, Fries, maar ook het Chinees. Want nevens de betenkers binnen de Aziaten bot onder de indruk van de aansluiting, dat zullen er nevens haar alleen nog maar meer worden. Begin 2018 ging de dwarren iepen.